We zijn er al even mee bezig en het zal waarschijnlijk nog even duren ook. Het rondje Kreek. Nee, het gaat dan niet om de Ooteense Kreek in Terneuzen, waar de gemeente Terneuzen overigens ook bezig is om een rondje Kreek aan te leggen. Nee, maar het gaat om deze, die van Westdorpen. De Dorpsstraat zet namelijk volop in om het rondje aantrekkelijker te maken en te zorgen dat meer mensen er gaan lopen. Het staat al een tijdje op de agenda en daarom praten we er vandaag over met de voorzitter van de Dorpsraad. Maar het rondje Kreek is eigenlijk gewoon ervoor zorgen dat het rondje Kreek die vandaag nog bestaat, dat die eigenlijk een beetje opgekalafaterd wordt, dat het mooi is, dat het aangenaam is. En om het rondje aan de wensen te laten voldoen, is er een goed gevuld boodschappenlijstje. Een aantal zaken die we erbij willen om het aangenaam te maken. We gaan voor poëzie, we gaan voor kunst. Er wordt ook gekeken om een hondenuitlaatterrein toe te voegen. We willen ook een bepaalde verharding. In eerste instantie willen we een duurzame verharding. We willen het groene aspect ook behouden van de Kreek. En we willen er iets leuks van maken, iets aangenaams van maken, dat je heel vlot en makkelijk met een kinderwagen of een rolstoel kunt bij wandelen. Het rondje kan al een tijdje gelopen worden, maar voor sommige mensen is het gewoon nog te lang. En dus? We zijn ook aan het kijken, aan het overwegen om eventueel een brug over de Kreek te zetten. Daar zijn er nu heel wat reacties, maar de overgrote meerderheid van de bewoners zijn er wel voor. We zeiden net al dat het mogelijk nog wel een paar jaar op de agenda blijft staan, het rondje Kreek. Is dat omdat het wat stroef loopt met de gemeente of is het omdat er gewoon zoveel ambitie is? Maar stroef met de gemeente zou ik het niet noemen. Het is gewoon een kwestie van, wij als dorpsraad, wij hebben eigenlijk niks te zeggen. Wij zijn een adviesorgaan, dus wij proberen eigenlijk de vragen, de bekommernissen die er zijn van de bewoners te vertalen naar de gemeente toe. We moeten ook kijken wat past er in de visie van de gemeente, want wij als dorpsraad kunnen wel zeggen van ja, als dorp willen wij dat, maar misschien dat de gemeente helemaal andere keuzes wilt. Maar ik moet zeggen, de gemeente die steunt ons. Alleen ja, het is een oefening van lange adem en wij zijn niet de enigste die iets vragen. Heel de gemeente Terneuzen vraagt van alles aan de gemeente natuurlijk.